Je zou heel veel kunnen vertellen over DevOps en over Enterprise DevOps. Maar we willen graag de onderwerpen aan de orde laten komen die jullie met name interesseren. En daarom willen we een Lean Coffee concept toepassen. Wie is daar bekend mee? Niemand. Dan moet ik dat even uitleggen. Kunnen we van alles gaan doen? Ja. Kunnen we van alles gaan doen? Free format. Ja. Nee, van Lean Coffee gaan we naar Lean DevOps. Ja, precies. Daar hangt ons Kanban-bordje. En daar hangen al een aantal vragen op die we al hebben ontvangen. En aan jullie de vraag om te kijken welke vragen je bij voorkeur als eerste zou willen voorleggen aan dit gremium. En we hebben hier dus een plaat met to do, hier met een plaat to do today, daar een plaat met doing, daar zal de hele tijd eentje hangen en vervolgens als laatste het plaatje met done. Dus alles gaat van links naar rechts. En aan jullie dadelijk de vraag om even hier langs te lopen. We zijn met een gelukkig relatief beperkt gezelschap. Om daar even naartoe te lopen en even die vragen te pakken waarvan je zegt van nou, die willen we straks als eerste die behandeld zien. Maar één ding heb ik alvast klaargehangen. En dat is namelijk, wat is DevOps überhaupt? Dat zou ik in eerste instantie even aan de heren willen vragen. Als we dat gedaan hebben, dus dat gaan we dus prioriteren, door ze te verschuiven van to do naar to do today. Ja? Ik stond ervoor, sorry. Ja. Ja, de beamer en de laptop staan aardig opgeleid. En omdat het een Lean Coffee is, werken we dus met de duimen. We gaan 5 minuten over een onderwerp spreken. En vervolgens kunnen jullie, als jullie dat willen, interrupteren. Dat willen we ook graag doen met een microfoon, want dan komt het ook weer op de film. En na 5 minuten komt het zogenaamde duimmoment. Als jullie duim omhoog gaan, de meerderheid gaat de duim omhoog, dan gaan we er nog 5 minuten over spreken. Zeg je duim naar beneden, einde aan dit onderwerp, we gaan naar het volgende onderwerp. Dus het onderwerp wat jullie zelf hebben uitgekozen. En doe je zo, dan betekent dat, maakt mij niet uit, je mag doorgaan, je mag het ook mee stoppen. Dat is eigenlijk de manier waarop we de Lean Coffee willen inzetten. Ik zou in eerste instantie even aan de heren, even gedurende 5 minuten willen vragen om even die eerste in te vullen. En dat is namelijk, wat is eigenlijk DevOps? Wie wil daarvoor even het voortouw nemen? Ik wil wel. Nee? Dit is ook al DevOps, hè? Misschien goed om jullie ook even kort voor te stellen, Mark. Ja, nee, zal ik doen. Mark Smolly. Ik ben in sommige gelegenheden ben ik bekend als de IT Paradigmologist. Want ik bestudeer IT-paradigma's. Maar sinds vanochtend heb ik een nieuw jobtitel. Met dank aan mijn buurman Dave. Ik ben de IT Contemplator. En ik moet mijn naamkaartjes veranderen, denk ik. Maar vanuit mijn hoedanigheid als de IT Paradigmologist, wat ik zie, en ik wil daarom een beetje context schetsen, wat je volgens mij de afgelopen jaren gezien hebt, is een in toenemende mate belangstelling voor verbetering van multidisciplinaire samenwerking. We hebben het bij Agile gezien. Agile bestaat sinds 2000, denk ik. Maar pas de laatste 5 jaar, denk ik, echt in opkomst. Je ziet het nu met de DevOps-beweging. Het voortzetten van de behoefte, van het besef dat we in silo's leven, kennelijk. En daar moeten we iets mee. Dus even vanuit dat, en bovendien weet ik niet veel van DevOps af. Dus dit is mijn bijdrage om wat context, als IT Paradigmologist, wat context aan te geven. Want Dave weet er veel meer van. Ja, Mark heeft het eigenlijk al mooi verwoord, want DevOps wordt wel eens vaak misprijzend gezien als die toolingoplossing die in staat stelt om snel te kunnen releasen. Om snel deployments mogelijk te maken, naar productie of zo. Of er wordt ook wel eens gezegd, dat is een samenwerking tussen ontwikkeling en beheer. Nou, degene die DevOps als term heeft gecoind, die ermee begonnen is, die heeft later ook toegegeven dat de term DevOps eigenlijk niet zo handig gekozen was. Want het neigt mensen om te denken dat DevOps alleen maar bedoeld is voor samenwerking van ontwikkeling en beheer. DevOps is veel meer dan dat.
DevOps is multidisciplinaire samenwerking in de waardeketen, in de IT-waardeketen. En dat is dus niet alleen dev en ops, maar dat is ook de business en architectuur en security en testen en support en leveranciers. Dus alle partijen die een rol spelen, alle rollen die daarbij komen kijken, om die multidisciplinair met elkaar te laten samenwerken, dat is de gedachte achter DevOps. En dat is ook wel het belangrijkste van DevOps. DevOps is dus geen tool, het is geen instrument, het is geen methodologie, het is geen methodiek, het is geen techniek. Als iemand dat zegt, dan heeft hij het fout. Ga ook niet op Wikipedia zoeken wat DevOps is. Dan staat het echt heel erg verkeerd op namelijk. Er staat op dat het een softwareontwikkelmethode is. Iedereen binnen de DevOps-beweging is het daar fundamenteel mee oneens en terecht. Heb je al een poging gedaan om dat te veranderen, Dave? Ja, en niet alleen ik, maar de hele DevOps-beweging. En het is nog niet gelukt. Dus zo agile is Wikipedia. Ja. Maar misschien is het ook maar goed ook. Want soms is het beter om als je iets wil uitleggen wat iets is het soms beter om uit te leggen wat het niet is. Het is dus vooral geen softwareontwikkelmethode. Het is multidisciplinaire samenwerking over de hele keten. Dat is waar het om draait. En na Dave van Herpen, Jan Buurman. Dat was Dave. Mijn naam is Jan Buurman. Ik benader DevOps vooral vanuit de beheerperspectief. En heel bijzonder, ik hou me vooral dan bezig met de cultuurverandering die er moet plaatsvinden. Ja, voor mij DevOps, ik weet niet, jij liet net een foto zien, Jan, en toen reageerde u, geloof ik, van dit doen we al 50 jaar. Verstond ik dat goed? En Jan reageerde daar volgens mij niet helemaal goed op, want voor mij bedoelde je DevOps doen we al 50 jaar en daarom is dat plaatje zo goed. Nou, DevOps in deze omgeving noemen we dat geen DevOps. Zullen we er allerlei andere, bij Shell allerlei andere termen voor hebben. Maar we doen het wel. Okay. Nou, ik interpreteer die opmerking net even ietsjes anders. Ik denk, je bedoelt, we doen DevOps al 50 jaar, ook in de IT. Nou, eerlijk gezegd was dat ook niet zo'n gekke opmerking geweest. Want als we een beetje terugspoelen in de tijd, dan deden we misschien in de jaren 80 heel veel DevOps. Alleen het DevOps zoals we het nu gaan doen, doen we wel met de wetenschap die we gekregen hebben de afgelopen 20 jaar, toen we het heel erg analytisch en volgens proces hebben proberen te doen. Dus laten we dat nou alsjeblieft niet allemaal overboord gooien, maar die wetenschap die we de afgelopen 20 jaar hebben opgebouwd, meenemen als vakmanschap om nu DevOps te doen in een samenwerkingsverband zoals we dat eigenlijk in de jaren 80 misschien een beetje ad hoc deden. En als laatste Lex Scholten. Ja, ik heb nog maar een minuutje. Mijn naam is dus Lex Scholten. En voor mij, ja, ik weet nog minder van DevOps dan Mark. Of ik wist nog minder een paar maanden geleden dan van DevOps dan Mark. Ik heb er inmiddels een heleboel bij geleerd, jij toch ook? Dave vertelde over wat het niet is en dat is ook wel belangrijk. Want waar het vooral om gaat is dat het anders is dan de vorige keer. En nou ja, dat is wel een beetje déjà vu als je mijn haarkleur hebt. Want met de introductie van functioneel beheer, van BSL, wat de hoek is waar ik vandaan kom, daar hadden we dat ook. Daar dachten we van nou gaan we het helemaal anders doen. En voordat je het weet, belandt het weer in het oude stramien. Dit is echt anders denken. Jan noemde al even cultuur. Dat is echt het wezenlijke element van DevOps. Die samenwerking, anders kijken naar wat je collega's doen, naar wat jouw rol daarin is. Dat is echt essentieel in de manier waarop je dit aan de gang wil houden. Dat als daar ergens rook uitkomt, een rook die je niet verwacht, dat ook een beetje jouw verantwoordelijkheid is om dat op te lossen. Oké, dankjewel Lex. Nou, nu kunnen we mooi dat eerste duimmoment even uitproberen. Hè? Want we hebben nu een begin van een uitleg gehad over DevOps. Was dat voldoende? Stoppen we ermee? Of gaan we er nog 5 minuten mee door? Of maakt het niet uit? Graag jullie duimpjes. Ik zie heel veel duimpjes naar beneden. Ja. Next. Maar next. Zo, precies. Next moeten we inderdaad even. Dat is even aan jullie nu om even langs dat bord te lopen. We hebben wat mij betreft even een pauze van laten we zeggen 5 minuten. Loop even langs dat bord en kijk even welke onderwerpen wat jou betreft van to do naar to do today moeten gaan schuiven. En ik heb nog extra post-its ook liggen hier. Dus mocht je onderwerp er niet bij zitten, schrijf hem er even bij. Nou, ondertussen is Radu ook aangeschoven.
Misschien kan je ook nog even heel kort voorstellen, met je mond vol brood. Dankjewel. Hi, goedemiddag. Mijn naam is Rado van der Lek. Ik ben van Cloud Warriors en wij kijken vooral naar de automatiseringsprocessen en hoe die in de organisatie moeten gaan landen. En wat het advies moet zijn om dingen zelf of niet zelf te doen en hoe je dat zo goed mogelijk operationeel krijgt. Oké, dankjewel. Ja. Ik begin gewoon bovenaan. En die schuif ik naar Doing. En daar staat op, wat verandert er qua cultuur en gedrag in organisaties als DevOps geïntroduceerd wordt? 5 minuten gaat in. Ja, anders moet je hem gewoon uit mijn handen trekken hoor. Ik zie op verschillende vlakken, zie ik bij de organisaties die op dit moment, zeker ook in Nederland, DevOps aan het omarmen zijn of hebben omarmd inmiddels, zie ik die cultuurverandering op verschillende vlakken. Dus ik zie hem op de vloer ontstaan, waarbij mensen zelf de mindset krijgen dat ze eigenlijk ook niet meer in één werkveld werkzaam zijn, maar eigenlijk een compleet domein bestieren samen met de rest van een team. Dus het denken in teams en het denken in... ik ben niet de tester in het team, maar ik ben iemand die misschien ook test, hè, maar misschien ook meedenkt met ontwikkeling en ook met beheer enzovoort. Is dat datgene wat Jeff Sutherland swarming noemt? Ja. Maar misschien wel een van de grotere cultuur- en gedragsveranderingen zie ik op managementlaag ontstaan. Dus middenmanagement en topmanagement, dat daar op een hele andere manier gekeken moet gaan worden naar domeinen en ketens en dat soort zaken. Hè. Dus men is nog heel erg gewend om in silo's te denken en te beredeneren. Iemand die een testcenter aanstuurt, die zal bijvoorbeeld ook op test utilization rate van zijn mensen gaan zitten. Dus als een tester maar 20% van zijn tijd aan het testen is in een team, is hij misschien enorm effectief voor het team en heel erg waardevol. Maar hij haalt het uit het team omdat zijn test utilization rate te laag is. En dat is natuurlijk killing ook voor het gedrag op de werkvloer. Dus dat soort dingen moet heel goed in lijn zijn met elkaar. Ja, eigenlijk raak je voor mij al even de belangrijkste punten aan. Een van de belangrijkste punten is namelijk de omslag van efficiency denken naar effectiviteitsdenken. En die omslag is veel groter en heeft op veel meer aspecten invloed dan dat we denken. En dat je eigenlijk in eerste instantie zou realiseren. Als ik overleg heb met architecten, en ik hoop niet dat ik iemand tekort doe, maar kom ik al heel gauw erachter dat dat heel veel pijn doet als ik praat over effectief in de plaats van efficiënt. Want effectief betekent wel eens dat je misschien wel eens een keer iets dubbelt in de plaats van dat je het helemaal uitnormaliseert. Hè? Alles maar 1 keer. Want dan loop je misschien wel vast in je time to market, omdat je als je een generieke module wil aanpassen, heb je misschien wel tig stakeholders te overtuigen dat die verandering nodig is. En als iedereen een eigen module hebt, kan je misschien daar wat makkelijker in bewegen. Terwijl dat je dan misschien coding dubbel hebt. Ja, so what dat je coding dubbel hebt. Het is hartstikke effectief. Ja, dus die omslag van efficiëntie naar effectiviteit is eigenlijk een van de kernveranderingen van de cultuur die op meer plekken pijn doet dan dat je in eerste instantie denkt. Dus behalve die cultuurverandering hebben we ook weer technische veranderingen tot gevolg eigenlijk? Nee, ik denk dat een verandering naar effectief denken, dat is vooral een mindsetverandering. Nee, maar omdat je ook bijvoorbeeld zegt een lossere architectuur bijvoorbeeld. Ja, het heeft effect op architectuur, maar het heeft ook effect op in teams denken. Het heeft effect op niet meer misschien wel met business cases werken. Het heeft op zoveel dingen heeft dit effect. Oké. Volgens mij heeft altijd voorrang. Ja. Lijkt mij. Ja, Ja, toch? effectiviteit heeft altijd voorrang. Heeft altijd voorrang. Boven efficiëntie, doelmatigheid, noem maar op. Moet het hebben, maar of het Ja. dat altijd heeft, kun je je afvragen. U zei net van het gaat om inderdaad effectiviteit altijd. Maar als ik de business beluister, dan zeggen die, joh, het maakt me niet uit ICT hoe jullie het doen. Wij willen als eerste willen we dat product op de markt hebben. Dat is effectief, in dit geval. Als je zegt, Ja, je hebt, oké. als je zegt, je hebt effectiviteit aan de ene kant en efficiency aan de andere kant, dan is time to market, dat hoort bij effectief. Helder. Dan. En dat mag wel een paar centen kosten. Ja, en hoe je het, en als je het nou wat iemand anders zei, als je het dubbel doet of niet, dat is minder relevant dan als eerste er zijn. En of het correct is of niet. Ik kan voorbeelden bedenken van
Google, die probeert gewoon die kleur, die shades of blue die je ziet bij een link, 500 stuks hebben ze uitgeprobeerd. Dan hebben ze gewoon gezegd, joh, deze set van mensen krijgen deze kleur en die andere krijgen die andere kleur. We weten niet of het goed is of niet, maar je gaat vanzelf merken wie het meest effectief is. 500 kleuren hebben ze uitgeprobeerd. Ja. En ja, is dat efficiënt? Nee, want je doet 500 varianten. Iedere keer 2 weken weer een team die denkt... We hebben 5 minuten. We gaan even naar de duimen. Zegt u het maar. Duim omhoog. Of opzij of naar beneden. Ik zie nog veel duimpjes omhoog. Ja. Allemaal fans van mij, kijk. Ja. Dat is heel mooi. Ja, dat hebben mij nog gehoord. Nou, dat is goed, want die meneer die begon over, wat was het? Dat is moeilijk te meten. En dat is wel een heel belangrijke, want we zijn allemaal heel erg gewend dat we graag knopjes willen hebben om aan te draaien. We willen het graag kunnen controleren. In de hand kunnen houden. Hij was Dat is leeg. er zo eentje. Dat is er zo eentje wat je met DevOps wel een beetje los moet laten. Er wordt heel veel controle wordt er naar beneden gedelegeerd. Die teams bepalen zelf wat ze doen, die multidisciplinaire teams. Bepalen niet wat ze doen omdat ze er zin in hebben, maar bepalen wat ze doen omdat ze denken dat het goed is, omdat ze weten dat het goed is. En dat is wel een heel belangrijke cultuurverandering die je zowel bij dat team moet hebben, dat ze ook niet gaan zitten wachten op wat moet ik doen baas, maar ook dat die baas in staat is om, laat ze maar even, ik hoef niet bij te sturen. En een andere cultuurverandering die je bij organisaties ziet, zowel organisaties die al langer met DevOps bezig zijn, dus zeg maar de pure internet companies en zo, dus de Netflix, de Facebooks enzovoort van deze wereld. Wat in de DevOps community ook wel de unicorns wordt genoemd. Dat zijn die bedrijven die in tegenstelling tot de reguliere horses, dus eigenlijk de gewone renpaden zoals de banken en verzekeraars en de government agencies enzovoort van deze wereld, lijken dat organisaties die heel ver weg staan en die iets doen wat alleen past in hun bedrijfsmodel. En je ziet gelukkig wel dat nu wel de switch gemaakt wordt naar ook bedrijven hier, gewoon ook in Nederland. Dus grote banken die ermee bezig zijn, maar ook overheidsomgevingen die ook met DevOps aan de slag zijn gegaan. Dus je ziet dat het redelijk ook naar de gewone bedrijven aan het gaan is. En misschien wel de grootste omslag ook wel die daar qua cultuur gemaakt wordt, is dat mensen heel anders tegen fouten gaan kijken en tegen risico's gaan kijken. Dus daar waar organisaties die traditioneel werken, op het moment dat er fouten ontdekt worden, dus er wordt gewoon 3 keer achter de komma wordt er getest. Op het moment dat er ergens fouten ontdekt worden, dan worden die personen afgestraft. Want die hebben fout gemaakt en dat is fout. Je ziet in de nieuwe bedrijven die dit aan het omarmen zijn en die ook die cultuurverandering willen doorgaan, zie je dat dat juist daarin dat fouten als een gift gezien worden. En dat het prachtig is om daarvan te leren. Ik ga hem toch even noemen, want in iedere DevOps presentatie moet het woord Chaos Monkey naar voren komen. Komt u, ja. Is er iemand die weet wat een Chaos Monkey is? Een Chaos Monkey? Oké, nog veel niet. Dat is een tool dat ze bij Netflix hebben ontwikkeld. Het is inmiddels open source geworden. En dat is de naam zegt eigenlijk al, het is een destructive agent. Die laten zij los in hun productieomgeving bij Netflix. Je weet wel, van de tv enzovoort. En die trekt willekeurig services onderuit in hun productieomgeving. En ze zitten klaar met een team om alles wat er omvalt, om dat te repareren. Omdat ze vinden dat alles redundant moet zijn. Dus dat is vanuit het oogpunt vanuit risicomanagement denk je van, wat zijn die nou aan het doen? Die zijn in een productieomgeving bezig. Nee, die denken er zitten vast wel fouten in en die gaan we omarmen en daar gaan we van leren. In plaats van, laten we vooral alles eraan doen om ze te bedekken enzovoort. Dus het is een hele andere cultuur. Maar Netflix kan het natuurlijk ook inmiddels doen, omdat Netflix heeft natuurlijk ook een enorme resilience inmiddels opgebouwd, een enorme veerkracht. Dus als er iets omvalt, dan valt het eigenlijk niet echt om, klopt, maar dan wordt het overgenomen door iets anders. Ik ga ook niet zeggen dat ze dit bij de kerncentrale van Fukushima moeten gaan doen. Misschien dat niet. ze daar met Chaos Monkeys moeten gaan werken. Dus het past natuurlijk ook niet overal op deze manier. En het vergt ook een bepaalde volwassenheid, of in ieder geval een bepaalde resilience of veerkracht. Ja. Maar het is wel een andere manier van denken in fouten en risico's en fouten durven en kunnen maken. Ja. Ik denk aan Sean Connery in The Hunt for Red October. Dan speelt hij duikbootcommandant en op een gegeven moment zegt hij, en nu gaan we een fail-situatie simuleren. In de live. En voordat het wist, dan duiken ze in één keer naar onder, alsof ze aan het zinken zijn en het team moet het maar opvangen. En ik denk wat jij daarmee zegt, en dat vind ik knap dat Netflix dat ook doet.
ga ervan uit dat er fouten gemaakt worden. We zijn mensen, dus worden er fouten gemaakt. En hoe eerder je een fout ontdekt, hoe eerder je beter wordt. Dus die optie, you fail faster. Ja. The faster you Ja. fail, Ja. hoe eerder je het gaat leren. Dat geldt ook voor als je iets live wil brengen. Hoe eerder je het naar de markt kan pushen, kan je leren van de markt wat hij er echt van vindt. En wees niet bang om die fouten te maken, want je gaat fouten maken. En ik ben blij dat jullie dat ook zo omarmen. Ik zeg even jullie, want ik ben niet zo'n DevOps-guru. Om nog even toe te voegen op het voorbeeld van Netflix. Ik heb in mei ook overleg gehad met Adrian Cockcroft, die de architect is van het gebeuren. En wat me daar het meest van bijgebleven is de ownership van code die een developer heeft van het begin tot het eind. En dat er geen overdracht in zit. Dus een stuk code wat iemand schrijft, is die verantwoordelijk voor tot en met het moment dat het de uitproductie gaat. Dus als er 's nachts om 3 uur iets gebeurt, is het dus niet iemand van operations. Dan is de developer die het stuk geschreven heeft, die betrokken is bij het oplossen van het probleem. En dat is wel, voor mij geeft dat een heel duidelijk beeld van wat er echt anders is, structureel anders is bij deze manier van werken. Willen we samen allebei nog van alles zeggen? Maar we zitten op de Dankjewel 5 Jan, we minuten. zitten aan 5 minuten, maar ik kijk even naar de zaal. Wat is het signaal? Zeg het maar. Opzij, omhoog, omlaag? Oeh, dat is heel divers. Ik zie een hoop, maakt niet uit. Maar, In Lean Coffee doen we vaak ook wel eens dat je als je doorgaat dat je maar 3 minuten doet. En Ja. dan nog een keertje Ja. nog 1 minuut. vind ik goed, Dus vind je ik kan goed. het ook verkleinen. 3 minuten. Jan. Ja, ik wil eigenlijk nog, we hebben het nu over de fouten gehad, we hebben het over effectiviteit gehad. Ja, dan zijn het hele lange 3 minuten als het er niet aan staat. Hè? Eentje die ik er nog aan toe wil voegen is dat we de afgelopen jaren wel heel erg zijn gaan leunen op onze systemen die we hebben bedacht. Onze processen en dergelijke. Ik kom zelf uit beheerorganisatie. Als bij ons het ticketsysteem het niet doet, dan kunnen we geen incidenten meer oplossen. Ja, omdat we, nee, maar we kunnen ze dus ook niet meer oplossen. Want openstaande tickets, daar kunnen we ook al niks meer mee. Ja? Nou ja, nee, dat heeft niks meer met, maar we weten ook niet meer hoe het proces verder liep ook alweer. Dat weten we natuurlijk wel, maar we zijn zo gaan leunen op dat systeem, we zijn zo gaan leunen op structuren, dat we ons vak een beetje vergeten zijn. En we zien dus dat de cultuurverandering is ook weer dat mensen dus gewoon weer durf en lef moeten hebben om dingen beter te pakken, dingen op te pakken, gezamenlijk daar verantwoordelijkheid voor te nemen en naar oplossingen toe te werken. Dat is ook een van de aspecten die we zien die veranderen in de cultuur op dit moment. Ja, ik had nog wat. Want als je dit zo op het eerste gezicht hoort en je weet nog niet wat DevOps is en je weet niet dat het kan, dan denk je van, Dave had het al even over Fukushima en er zijn natuurlijk wel meer van dat soort... Er zijn ook wel gevallen bekend. Hè? In Tsjernobyl was het geloof ik echt een experiment wat die operators deden, wat een beetje uit de hand gelopen is. Het betekent niet dat je maar wat aandoet, hè? Maar je gaat op een andere manier risicomanagement doen. Het gaat niet meer om falen, kosten wat kost voorkomen, het oude risicomanagement. Maar je gaat echt kijken naar welke fouten wil ik nog wel voorkomen en welke fouten mogen voorkomen. Ja, en vooral over die eerste moet je natuurlijk nadenken, want die andere, daar wil je eigenlijk helemaal niet over nadenken. Dus het gaat erom, Fukushima, ja, weet je, sommige experimenten mogen nog wel, maar als er echt een meltdown is, dat willen we niet hebben. Dus dat soort risico's, dat willen we wel afdekken. Dat betekent dat je op een andere manier risicomanagement gaat doen. Ja, misschien een afsluitende opmerking of het begin van een nieuwe discussie. We hebben het over cultuur, maar waar is dat goed voor? Tenminste, ik zie cultuur als een bedrijfsmiddel. Een bedrijfsmiddel dat je inzet om gedrag te veranderen. Het gaat erom dat mensen dingen anders doen, of andere dingen doen, of allebei. En je kunt, als je nadenkt over, en dat is mijn valkuil dat ik over dingen nadenk, als je nadenkt over wat beïnvloedt nou gedrag, incentives en disincentives en je werkomgeving, fijne collega's of niet, maar ook de mindsets die je hebt, de opvattingen, de denkpatronen die je hebt. En dit is waar we het net over gehad hebben volgens mij, voorbeelden van anders denken en hoe dat je gedrag beïnvloedt. En dat is de kunst, veranderen van gedrag. Nu weten we hoe het moet, maar gaan we het ook echt doen? Nou, Mark gaf het net al aan, hè. Dit is het einde van deze topic of gaan we dan nog even mee door? Nog 3 minuten? Ja of nee, zegt u het maar.
Ik zie veel duimpjes naar beneden. Ja, we gaan naar de volgende. Dank jullie wel. Ik heb hier, waar moet een organisatie aan voldoen? Wil DevOps een oplossing zijn? We hebben een definitie geprobeerd te geven van DevOps, wat vooral gaat over multidisciplinair samenwerken. Dus mijn vraag zou eigenlijk zijn, welke organisatie zou niet aan DevOps kunnen doen? En ik begrijp heel goed dat niet iedere organisatie zo ver gaat als inderdaad met bijvoorbeeld die Chaos Monkeys aan de slag in de productieomgeving, omdat dat een heel erg vergevorderde vorm is van risicobeheer en culturele aspecten. Alleen, ik zou zo niet weten welke organisaties per definitie nooit met DevOps principes aan de slag zouden kunnen. Misschien in principe niet, maar in de praktijk wel. Want het is wel een stevige investering die je moet doen. De vraag is anders geformuleerd. Wat zijn de randvoorwaarden voordat je eraan begint? Stel, hè, je bent topmanager, je hebt van DevOps gehoord. Dat wil ik ook. Je haalt een consultant in huis. En die maakt een evaluatie van hoe je erbij staat. Dus nou, zien van je automatiseringsgraad en allerlei dingen. Een van de punten die je evalueert als DevOps consultant is cultuur. Heb je de goede cultuur? En je vertelt me, Lex, ik heb mijn cultuur is niet geschikt voor DevOps. Die heb ik momenteel niet in huis. De vraag die ik dan heb is, wat zijn dan de randvoorwaarden? Wanneer is het verantwoord om die investering te doen? En wanneer ben ik alleen maar geld aan het weggooien? De vraag is iets algemener, Mark. Er staat waarom moet een organisatie aan voldoen? Dus niet specifiek op cultuurgebied, maar in het algemeen. In het algemeen. Maar als je het hebt ten aanzien van cultuur, moet er nogal wat urgentie zijn, denk ik. Wil je daarin stappen? Ik denk dus dat er maar eigenlijk één grote randvoorwaarde is. En dat is of de business het wil. En de business blijft bepalend in op wat voor een manier je organiseert, ook vanuit IT bekeken. Ja, als je kijkt wat DevOps oplevert in de praktijk, dan is dat vaak is dat gepaard aan wendbaarheid, flexibiliteit, snelheid, dat soort zaken. Het wordt soms ook wel gekoppeld aan kostenbesparing. Ik vraag me af of je daar specifiek over voor zou moeten inzetten, maar het gaat vooral om doorlooptijden, snelheid en de flexibiliteit. Dat zijn de voornaamste triggers. Op het moment dat jouw business daar niets van moet hebben, omdat het niet mag, omdat het niet kan, omdat het niet past, omdat niet het hoeft. Niet in hun strategie past om dat ook te leveren aan hun eindklanten, dan kan ik me voorstellen dat DevOps misschien niet de juiste oplossing is voor je. Dan nog denk ik dat er onderdelen daarbinnen ongetwijfeld toepasbaar zijn, maar dan loont het zich meer om misschien nog op andere manieren te gaan denken. Maar voor mij zijn die organisaties wel redelijk hoe noemen we dat? Zeldzaam aan het worden. Ja. Okay. Daar een vraag in de zaal. Ja. Stel dat je als organisatie niet de cultuur hebt om je doelen waarop gestuurd wordt, te vertalen naar het detailniveau waarop DevOps teams actief zijn. Dat betekent dan dat je feitelijk gewoon niet in staat bent om op effectiviteit te sturen. Om de eenvoudige reden dat je de R, waar je de E onder moet zetten, volgens in het veld, maar dus resultaat gedeeld door inzet is effectiviteit, dan ben je niet in staat om de R in te vullen. Ja. Dus elke berekening kan niet. Ja. Maar er zijn dus organisaties, wil je zeggen, waar er een mismatch is tussen datgene dat er strategisch van belang is. Waarin even, als ik het heel plat sla, de mensen in de organisatie geen duidelijk beeld hebben van wat hun bijdrage is aan het bedrijfsproces. Okay. Welk doel zij dienen. Ja. En er zijn meer van die organisaties dan we hopen, zeg ik dan maar even. Ja, maar de manier van denken die er achter DevOps zit, is ook heel erg anti-Tayloriaans. Wat je nu schetst is dat er ook organisaties zijn waarbij mensen eigenlijk nog heel erg ouderwets achter de lopende band staan en geen idee hebben voor wie ze het eigenlijk doen. En wat het totaalbeeld is, wat het totale proces is.
En dat is een gedachtegoed wat met de industriële revolutie enzovoort gemeengoed geworden is. Maar in dit tijdperk zien we dat wel steeds minder. Het gebeurt nog steeds hoor. Maar het is wel Tayloriaans gedacht. Want we hebben over het algemeen steeds meer te maken met kenniswerkers. Die weten voor zichzelf over het algemeen prima waar voor hunzelf toegevoegde waarde zit en waar een bedrijf mee bezig is. Als dat niet zo is, dan is het ook op het moment dat je zo'n transformatie door wil gaan, is een van de belangrijkste dingen is om duidelijk te maken wat hun rol dan wel is. En dat wordt ze dus blijkbaar niet uitgelegd. Wij zitten weer aan 5 minuten. Ik kijk even weer naar de zaal. Gaan wij door? Omhoog, opzij, naar beneden? Ik zie duimpjes omhoog. En ik zou even een heel klein onderzoekje willen doen in de zaal. Jullie zijn werkzaam binnen bedrijven. Binnen welk bedrijf ben je werkzaam in een bedrijf wat DevOps toepast op dit moment? Mag ik eens vingers zien? Nou, dat is toevallig alleen zo goed als de eerste rij. Ja, de eerste en een beetje een stukje van de tweede rij. Oké. Nou, dat even ter illustratie. Dan weten we ook even welke doelgroep er in de zaal zit. We pakken nog even 5 minuten. Daardoor. Ik wil hem even verder oppakken wat jij net zei. Dat je aan de lopende band niet weet voor wie je het doet. Ik denk dat de kern van de zaak is. En op het moment dat je succesvol je operatie wil inrichten, moet je ze ook bewust maken van het businessproces wat ze ondersteunen. Een van die heren zei dat er net inderdaad. Op het moment dat je ziet in welke keten jij actief bent, wat jouw onderdeel bijdraagt aan het totaal, dat is het moment waarop de bewustwording wordt. En dat is het moment waarop medewerkers op de werkvloer zich belangrijk gaan voelen en hun toegevoegde waarde de ruimte krijgt om zich te uiten. En op het moment dat je ziet van als ik dit verander, dan verandert dat in het proces, dan zul je zien dat mensen hun verantwoordelijkheid gaan nemen. En dan krijg je niet meer die Chinese walls, waar je, waar je zegt van ik ben klaar met mijn verantwoordelijkheid en voor de rest, het is zo gegroeid, hè, want mensen denken niet in Chinese walls, maar die worden daarin gestuurd. Op het moment dat je die weer afbreekt en openmaakt, kijk naar het proces, want jij maakt er deel uit van, ja, dan ga je echt ergens uitkomen. Dan heb je dus over zelfsturende teams zonder silo's. Laten we het over zelforganiserende teams hebben. Zelfsturende teams bepalen ook hun eigen kaders. En laten we wel alsjeblieft gewoon kaders van buitenaf blijven opgeven. Wat jij wil, Jan? Ja, precies. Als je dus mensen richt op lines of business en niet maar voor niet een geweldige tester laten zijn en dan voor alle applicaties van het hele bedrijf laten testen, ja, dan begrijp ik best wel dat ze niet snappen wat ze aan het doen zijn. Maar als je ze richt op een line of business, dan hoef je misschien ook de bedrijfsdoelstelling niet naar beneden te vertalen tot op testniveau, wat die bijdraagt aan het bedrijfsdoel. Maar kan je gewoon de bedrijfs-KPI's gewoon meegeven, ook aan de mensen op de vloer. Hè, dus als ik alleen nog maar werk aan bijvoorbeeld het hypotheeksysteem, en we willen de beste hypotheek of de grootste hypotheekverstrekker van Nederland zijn, nou zeg dat ook maar tegen die mensen op de werkvloer. En die bedenken oplossingen die je niet had verwacht. Werkelijk. Omdat ze de dagelijks, dat woord mag niet meer geloof ik, dagelijks mee moeten willen werken. Een vraag, voordat ik hem een zwengel geef. Mijn naam is Frits Verbaasschot. Ik denk dat als de doelstellingen duidelijk zijn, dat dat nog niet op zichzelf voldoende is om mensen zover te krijgen dat ze al die ideeën gaan ontwikkelen. Ik denk dat daar een stukje cultuur voor nodig is, waar Mark het ook al over had. Bijvoorbeeld dat men niet bang is om fouten te maken. Ja, ik zie de meeste organisaties die DevOps aan het omarmen zijn, die zijn ook al bekend met de agile manier van werken. Heel veel zien we bijvoorbeeld dat het vanuit Scrum teams ontstaat, of nog hier en daar een organisatie die met XP werkt of zo, maar over het algemeen zijn het Scrum teams. En die gaan ermee aan de slag. En een van de kenmerken van een Scrum team is dat er altijd een product owner op zit. En die product owner is degene die moet vertalen aan het team, wat is nou de visie van mijn product en wat vind ik het meest belangrijk dat jullie moeten gaan doen. En de shift die ze moeten maken, ook in die DevOps teams, is dat er niet alleen maar in functionaliteit gedacht wordt, maar ook in non-functionals, dus ook in onderhoudbaarheid en dat soort dingen. En dat is wel een belangrijke mindshift. Maar de rol die product owner speelt, op het moment dat dus voor het team niet duidelijk is waar ze het voor doen, dan loopt de product owner te slapen. Ja, want die pakt zijn rol dus niet. Dus daar zie ik een belangrijke lijn.
Ja, 2 dingen. Ik had eigenlijk iets anders in mijn achterhoofd. Dat ga ik ook nog wat zeggen hoor. Ik ben nou aan de beurt. Eén ding is van, we zijn heel erg geneigd, het woord IT viel hier ook al eerder in de introductie. We zijn heel erg geneigd om te denken vanuit toepassing op het IT-proces. En een van de dingen is, daar moet je echt van loskomen. Hè? IT is onderdeel van de business. IT is business bij veel organisaties. Maar het is in ieder geval een wezenlijk onderdeel van de business, zoals de sales dat ook is. En dat maakt dat ook DevOps is niet beperkt tot IT. Het gaat over de hele organisatie heen. En je moet dus ook oppassen dat je het niet alleen maar geboren laat worden uit die agile IT-teams bijvoorbeeld. Dat ook echt uit de business komt. Iets anders wat ik nog wel had is, we vroegen aan het begin van aan wat voor randvoorwaarden moet het nou eigenlijk voldoen. En daar is DevOps niet nieuw in. Hè? Het is een verandertraject. En wat we hoe lang is het geleden, de KLUE? 20 jaar geleden al zeiden over verandertrajecten. Ja, er zijn een paar soorten. Er moet aan wat randvoorwaarden voldaan zijn. Hè? Het moet ergens pijn doen, of er moet intrinsieke motivatie in het team zijn. Er moet ambitie zijn, of er moet druk van... Je kunt allerlei randvoorwaarden bedenken waaraan voldaan moet zijn om verandering in te zetten. En als aan geen van die 4, had hij het over, voldaan is, heb je het moeilijk. En als er wel aan een van die 4 voldaan is, dan weet je eigenlijk wat je moet doen. Dan volg je de blauwe of de rode of de gele of de groene strategie. En dat geldt hier ook. Als het nergens pijn doet, ja, dan moet er wat anders zijn. En als als het allemaal op rolletjes loopt, ga je dit niet van de grond krijgen. Want de mensen moeten het wel willen. Die moeten de urge voelen. Dat was het. En dat was ook weer 5 minuten. Ja, Perfect, Lex. De duimpjes. Zegt u het maar. Ik zie nu naar beneden of maakt me niet uit. Dus dan stoppen we weer. Laten we eerst deze, die komt ook uit de zaal. Laten we die even afhandelen. Dat is namelijk, wat heeft de business nou aan DevOps? Dat we die in ieder geval even helder hebben. Wat heeft de business aan DevOps? Je kunt het breed pakken, je kunt het smal pakken. Pak hem even smal. In de inleiding Dave heeft gezegd, DevOps, je moet niet echt focussen op alleen de overdracht van ontwikkeling naar beheer. Je kunt het veel breder toepassen. Maar om deze in te zetten wil ik het wel doen. Dus ik heb het over de overdracht van programmatuur van ontwikkeling. Of vanuit applicatieonderhoud naar beheer. Wat zijn de voordelen? Door de overdracht sneller, beter en ook nog af en toe een beetje goedkoper te doen, stel je de business in staat om de businessveranderingen die de nieuwe functionaliteit ondersteunt, sneller door te voeren. Dus de bottom line is dat je met inzet van DevOps, dat de business sneller over de veranderingen kan beschikken. En ook nog met minder risico, met een beetje geluk ietsje goedkoper. Dus de hoogoverplaatje. Ja, het is natuurlijk wel automatisch dat we het over DevOps hebben, gaan we het hebben over snelheid. Eerlijk gezegd is DevOps natuurlijk alles wat je doet om de problemen die veroorzaakt zijn door de scheiding tussen ontwikkeling en beheer of de scheiding in de totale IT value chain door alle problemen die daardoor veroorzaakt zijn op te lossen. Dan moet je natuurlijk eerst wel weten welke problemen dat zijn. En dat zou bijvoorbeeld ook een kwaliteitsissue kunnen zijn. Als jij gewoon een kwaliteitsissue hebt in jouw IT value chain, omdat je bijvoorbeeld heel veel overdracht hebt tussen verschillende partijen en je lost dat kwaliteitsissue op, dan heeft daar de business ook heel veel aan. Het is dus ook heel afhankelijk van welke doelstelling de business heeft met jouw IT value chain. Die moet je dus ook allereerst wel vaststellen en dan kan je bijvoorbeeld met de Theory of Constraints kan je vaststellen wat het grootste bottleneck is in jouw IT value chain om die doelstelling te bereiken. Ja, maar hoe uit die kwaliteitsissues zich gaat business vaak uitval of verkeerde informatiesystemen. Dat hoeft dus niet altijd snelheid te zijn. Hè. We drukken heel gauw DevOps drukken we het voordeel time to market op. Maar het kan veel breder zijn. Ja, als je het dus inderdaad breder ziet dan alleen DevOps en je pakt bijvoorbeeld een hot topic security erbij, dan zie je, de nu.nl staat er vol mee dat er ergens een bank of verzekeraar of overheidsinstantie wat data is verloren of zo. En dat levert natuurlijk direct problemen op. Ja, kun je ermee omgaan in de oude wereld
Door te zeggen dat je een security officer hebt die bij de teams langs gaat en met zijn checklist wat dingen afvinkt. Of, zoals in de DevOps-beweging daarmee omgaan, is build security in. Met andere woorden, je zorgt ervoor dat je vanuit security, al vanaf het moment dat je met design en het bouwen van de software zelf aan de slag gaat, dat je ervoor zorgt dat alles wat er ruikt naar security, of het nou firewalls zijn of allerlei andere security guidelines, dat je bij wijze van heel ISO 27001 gewoon in je systeem aan het bouwen bent. In plaats van dat je er achteraf aan het auditen enzovoort bent. Dus een heel andere gedachte om te gaan met wat product en de kwaliteit daarvan. En veel breder zien dan dat. Maar dan zou de conclusie kunnen zijn, met DevOps kun je eigenlijk alles bereiken wat jouw business wil. Of is dat een beetje te breed? Nee, als we de discussie die we net hadden weer doortrekken hier. Als jij in je development verantwoordelijk bent voor de hele keten, dan is een van de opdrachten die de business krijgt, jij moet voldoen aan security guidelines. Zo'n development team moet dat ook als eis meekrijgen. En die moet zichzelf beraden, oké, in die 27001, in die NEN 7510, in die SAE 3402, welke guidelines zijn voor mij van toepassing? En in plaats van dat je top-down dan gaat proberen te vertalen met architecten enzovoort, ga je het bottom-up benaderen en zeggen, jongens, voor wat jij doet, kijk eens, wat kun jij bijdragen aan de oplossing van die normen die mijn probleem zijn en waar ik jou nu deelgenoot van maak. Ik respecteer je en omdat ik je respecteer mag jij daaraan bijdragen. Als je dat doet, ja, dan geloof ik wel dat DevOps een methodiek is die je daarbij gaat helpen. Ik ben geen DevOps-fan, Google of zo. Nee, maar je noemde DevOps ook al een methodiek. Heeft er iemand hier nog een vraag over wat de business daaraan heeft? Niet zozeer business, maar dat security vraagstuk is wel een aardige. Wij zitten in een organisatie waar zeg maar een kleine groep security hacktest specialisten, geef ze naam, voor het hele applicatielandschap verantwoordelijk is dat het allemaal een beetje veilig is. Maar hoe integreren wij dat nou zonder dat elk DevOps team een eigen security specialist krijgt, zodat die vraagstukken vanaf bouw zeg maar inderdaad meegenomen worden? Ja, nee, Jan zegt ook al terecht hier naast mij, iedereen een beetje. De crux is, security is zo'n breed en belangrijk issue aan het worden voor de business, dat je niet meer wegkomt om gewoon één klein team te hebben, wat eigenlijk alle kennis heeft. Dus alles moet er gericht op zijn. En ik weet niet of, heeft iemand hier in de zaal de Phoenix Project wel eens gelezen? Een paar mensen, veel te weinig. Schrijf het op, het is het beste boek van de afgelopen 10 jaar. De Phoenix Project. Wat de goal was voor Theory of Constraints, is de Phoenix Project voor DevOps en Lean en IT. In dat boek komt een wandelende bottleneck voor, namelijk Brent. En dat is degene die eigenlijk alles weet van alle systemen. En altijd als er iets moet gebeuren, of het nou met security te maken heeft, of met het doorvoeren van een wijziging of wat dan ook, altijd wordt Brent geraadpleegd. Met als gevolg dat niemand anders daar ook maar enigszins kennis van in huis wil halen. Want ja, Brent is er toch en die mag toch niet op vakantie. Maar het punt is, als security dusdanig van belang is, dan moet je ervoor gaan zorgen dat al jouw energie erop gericht is om kennis te gaan delen. Dus dat jullie als security specialisten, zat jij zelf ook in dat team? Of, nee, oké. Maar dat team van security specialisten een soort van zendelingenwerk moet gaan doen om andere mensen op te gaan leiden hoe zij security in kunnen bouwen. Dus ontwikkelaars, ontwerpers, noem maar op, beheerders, iedereen, dat ze allemaal die kennisset gaan bevatten. Dat moet de voornaamste prioriteit worden. Jan-Willem Lammers, ik werk voor VMware, wij ontwikkelen ook wat software. Wat ik zie, de beweging bij ons, als je kijkt naar onze software development lifecycle, wij hebben ook een security team. En die zijn dus, vroeger waren dat quality gates, daar gingen ze over dat alle standaarden voldoen. Wat je nu ziet is dat die security teams bezig zijn, bij alle development teams, bezig zijn die mensen te trainen over wat ze moeten gaan doen. Dat het dus bij de bron inderdaad gebeurt en dat ze niet meer die quality gate functie hoeven te doen. Ja. Wat je een beetje ziet is, dat zie je bij of teams van schaarse resources, hè. Je ziet dat bijvoorbeeld bij DBA'ers, of teams met hele specifieke kennis. Die gaan als een soort van brandweer opereren in de organisatie. Nou, wat doet de brandweer? Als er geen brand is, doen ze aan preventie en poetsen het materieel op.
Dus dan zorgen ze ervoor dat er veel dingen geautomatiseerd worden en dat er onderricht is aan de andere mensen die het allemaal een beetje weten. En als er brand is, wat doet de brandweer dan? Dan rukt die uit. Ik ben ook een keer bij een organisatie geweest, daar brachten ze de brand naar de kazerne toe. Maar dat werkt minder goed, want dan leert het team er niks van. Dus het beste is, als er brand is, als er hulp nodig is, dat zo'n specialistenteam dan wel even aanschuift bij dat ontwikkelteam die problemen heeft. Daar even gaat helpen, want dan leert dat team er ook weer wat van. Dus je ziet dus dat de brandweeroplossing helpt voor dit soort situaties. Zeer specialistische teams of schaarse resources. We hebben het hier over beveiliging. Er wordt dan bij de IT-hoek een beetje ingezet, maar volgens mij is de primaire verantwoordelijkheid voor de beveiliging bij de business belegd. En dat de uitvoering dan ergens anders ook komt. Maar het gaat uiteindelijk om het zaken doen. En dat is de business. Ja, je zal ongetwijfeld herkennen dat aan de achterkant een organisatie alles met weet ik veel hoeveel firewalls en allerlei demilitarized zones heeft ingericht. En vervolgens belt er iemand naar de service desk met allerlei hele privacygevoelige informatie en krijgt gewoon van de service desk medewerker alle vragen die die beantwoord wil hebben. Dus beveiliging is wel degelijk ook een people issue en ook een business issue. Absoluut, ja. Oké. Ik ga even naar de duimpjes. Zegt u maar. Ik zie naar beneden en maakt mij niet uit. Dus dan stoppen we ermee. Dank jullie wel. Even kijken. Deze sluit wel een beetje aan, denk ik. Hoe zorg je dat DevOps niet een IT-only feestje wordt? Nou, dat is de vorige vraag, denk ik. Wat heeft je business aan DevOps? En als ze er niks aan hebben, dan moet je je dus afvragen of je een business case hebt om eraan te beginnen. En als ze er wel wat aan hebben, dan zullen ze er alle belang bij hebben om aan te schuiven. Misschien mag ik hem even combineren met een andere vraag, die heb ik er even ondergeplakt. Als je DevOps een goed idee vindt, waar begin je dan? Ja. Nou, kijk, je begint even, idealiter begin je binnen je business. En die vindt het een goed idee. En die vraagt vervolgens of IT dat wil faciliteren. Of het gebeurt zoals gewoonlijk, IT gaat ermee aan de slag. En dan mag je maar hopen dat de business het ook een goed idee vindt. Dat het ook hun feestje wordt. Developers gaan er ook mee aan de slag omdat het hip is. Het is eigenlijk alleen maar hip. Mark, Ja. kun je daar even op reageren? Ja, even op de laatste lijn voortbordurend. Je hebt inderdaad, je kunt daar je voordeel mee doen als je een aantal DevOps-maloten in huis hebt, die enthousiast aan de slag gaan. En als het hen lukt ook nog om dat dusdanig te verkopen in termen van wat zijn de voordelen, wat zijn de kosten, wat zijn de vermindering van de risico's die het met zich meebrengt voor de business. Ja, dan zul je zien dat het zoals vaak gebeurd is bij succesvolle bedrijven die het succesvol hebben overgenomen, het werkt als een olievlek. Goh, dat is leuk, dat gaan we ook proberen. Ja, waar begin je? Misschien kan je dan het beste kijken, waar zijn de meeste bedrijven begonnen die nu aan het experimenteren zijn met DevOps. En bezig zijn met de reis, want DevOps is gewoon één grote reis die je aan het maken bent, want je kan niet met elkaar afspreken. Joh, we zijn op een leuk congres geweest en maandagochtend om 8 uur doen we het. Je begint gewoon aan die route. Dan zien we daar eigenlijk toch wel, tenminste ik kom eigenlijk twee verschillende type organisaties tegen. Dat zijn de type organisaties waar het op de vloer begint. Ja, zo is Agile ook meestal begonnen. En dan zie je ook dat van de volledige IT value chain alleen maar ontwerp, bouw, test, technisch ontwerp, bouw, test alleen maar gedaan wordt. Nou, vaak zie je dat bij die organisaties dan continuous delivery er even bij gepakt gaat worden en zo. En dan groeit het uit. Ja. Die organisaties hebben over het algemeen een probleem na een jaar, hooguit 2 jaar, omdat dan de business of het management overtuigd moet gaan worden dat dit goed is. En dan loop je misschien wel opeens tegen die cultuurproblemen aan bij het management, dat nog heel erg analytisch is. Ja, met hun spreadsheets heel erg druk nog in de weer zijn. En moeite hebben om aantoonbaar te krijgen in die spreadsheets dat dit beter is. Ja. Die sturen op efficiency nog. Ja. Ik kom ook bij andere organisaties en daar is het top-down ingevoerd. Daar is een manager geweest die het licht heeft gezien.
Die heeft gezegd van, jongens, we gaan Agile of we gaan DevOps. En bang, die voert het dan zonder ook te kijken naar nut en noodzaak bij bepaalde IT value chains. Om maar zo te zeggen, een COBOL systeem met een mutatiegraad van 3 statements per jaar gaan we sturen op time to market. Hè? Nou, dan zie je dus dat effect weer ontstaan, want dan moet het overal. Dus ik zie bij organisaties een bottom-up en een top-down benadering. Beide met zijn eigen karakteristieken in waar het dan spannend wordt. Mooi overigens dat je ook de COBOL mainframe aanhaalt. Ja. Want juist in die omgevingen zie ik dat het wel echt ook daar heel veel energie geeft op het moment dat mensen daarmee aan de slag gaan. Neem niet weg dat de gemiddelde COBOL-ontwikkelaar die ik spreek en vertel over wat is DevOps, dan zegt hij ja, dat doe ik al 50 jaar. Dus voor de gemiddelde COBOL-ontwikkelaar gebeurt er niet zo heel veel nieuws. Alleen hij krijgt nu eigenlijk eindelijk een keer een label waar hij zich op kan hangen, maar waarschijnlijk ook steeds meer, gelukkig, tooling die hij kan gebruiken om ook die activiteiten die hij versneld wil hebben, die hij geautomatiseerd wil hebben, om dat ook wel wat eenvoudiger en makkelijker te laten plaatsvinden. Dus dat met cloud provisioning en dat ook met allerlei deployment tools, dat daar ook steeds meer ook op dat soort omgevingen wordt ingezoomd. En niet alleen op de fancy frontends met de webservices en Java en Microsoft, maar juist ook die echte meer enterprise systemen enzovoort. Die worden ook steeds meer meegenomen. En dat is ook goed, want anders creëer je weer een aparte silo. Nou, dan heb je daar één silo met de DevOps ready teams en één silo waarvan je vindt dat ze eigenlijk achtergesteld moeten blijven. Ja, Eén dingetje nog, waar moet je beginnen? Dat was toch de vraag? Ja, hè? dat was de vraag. Ja. Ja. Wie wil er nou eigenlijk beginnen? En als je dat weet, dan weet je ook waar je moet beginnen. Want kijk, als de drive er ligt bij die hippe IT'ers om de hippe trend te volgen. Die weet ik ook niet, hè? Nee, maar dan is... Ik heb het ook wel gezien, dat mensen, want je ziet grofweg 2 soorten DevOps. En DevOps met een hele grote dev en een hele kleine ops en eentje andersom. Ja. Nou, dus als je die hippe developers hebt die starten en die beginnen en die gaan lekker scrummen en continuous delivery doen. En uiteindelijk komt er net voor productie dat enorme stuw meer met releases wat nooit over die schutting komt. Ja. Je hebt ook de andere variant, dat is de DevOps waarbij Ops de leiding neemt. Ze zeggen, joh, ze gaan allemaal naar Amazon, ze gaan om me heen, ze doen maar wat. Ik word irrelevant, ik moet iets doen. Die komen dan met een self-service portaal om dingen af te nemen en weet ik veel. Terwijl developers zeggen, fuck it, ik wil gewoon een API hebben waar ik tegenaan kan praten en op een gegeven moment speel maar gewoon. Dus dat zijn de spanningsvelden die ik zie. Dus. En waar je moet beginnen, ja, het werkt alleen maar als je begint vanuit de business. Want daar zit de behoefte om het te doen. Nou, daar waar de behoefte zit. Ja. En als die behoefte dan in de business niet is, dan gaat het niet gebeuren. Ik moet het even afkappen, jongens. Sorry, ik moet even naar het publiek. Zegt u maar. Zijn er vragen uit de zaal? Zijn er dingen die zeg maar verstandig zijn om te doen voordat je zeg maar, dit als idee laat landen in je organisatie? Is het iets van voorwerk of onderzoek of enquête of noem eens wat? Ik was even bang dat we weer over randvoorwaarden zouden gaan. Ik denk van nou kan ik dat verhaal tenminste afmaken, maar jammer. Één ding wat je zeker even moet doen is checken of het vakmanschap van je mensen wel op peil is. Want kijk, als je meer dingen gaat overlaten aan mensen en aan teams om te doen, moet je wel zorgen dat ze hun vak goed beheersen. Als je heel zwaar op systemen en op processen leunt, dan kan laat ik het maar zo noemen, een zwakke broeder zich behoorlijk verstoppen in een organisatie. Dus zorg wel dat vakmanschap op orde is. Ook als we dan DevOps op Dev en Ops projecteren, is het best wel aardig om te starten om Devers is wat Ops te leren en Opsers is wat Devs te leren. En misschien eens laten meelopen eens een tijdje aan de andere kant door gewoon eens cultuur te ademen. Voordat je ze misschien bij elkaar zet in één kamer. By the way, als je ze dan bij elkaar gaat zetten, is het op zich wel handig om te checken of je huisvesting daar wel tegen kan. Want heb je van het huisvestingsbeleid, ja, waar je geen vaste plekken mag hebben, ja, waar je niks op de muur mag hangen en al dat soort dingen, ja, dan heb je weer een showstopper voor een stukje Agile en ook een stukje DevOps. Ja, of zorgen dat je in een ander pand mag gaan zitten waar het wel mag. Een Nieuwegein. Of een hip café, ja.
Ik ben werkzaam bij Rabobank en we hebben een verschrikkelijk mooie toren in Utrecht gebouwd met een free seating concept. Wat dramatisch is voor Agile Scrum teams. En je krijgt dit soort trucken. Hè? De mensen die het vroeg zijn, die gingen de bibliotheken bezetten en vrijgeven voor hun collega's die later binnenkwamen. Maar huisvesting, locatie, is echt een ontzettend belangrijke factor. Als je kijkt wat het side effect daarvan is, hè, ik heb gezien dat een verdiepingverschil kan al ongeveer hetzelfde werken als van Bussum naar Chennai. Die afstand wordt gepercipieerd als net zo groot. En dan nog zonder tijdsverschil. Ja, er is een onderzoek geweest, hè, hoe groot de kans is dat twee mensen elkaar treffen. En als ze dan in de kamer naast elkaar zitten, dan lukt het nog wel bij het koffiezetapparaat. Als ze aan de andere kant van de gang zitten, dan wordt het al een stuk minder, kan je het een stuk minder verwachten. Als er een verdieping tussen zit, ja, dan houdt het op. Dan treffen ze elkaar nooit per ongeluk. Ik heb een vergelijkbaar voorbeeld van ons rekencentrum in Zeist. Prachtige locatie. Eigenlijk in 2 gebouwen. Er zit een soort straatje tussen. 2 collega's die intensief samengewerkt hebben aan een AIX was huppeldepup migratie naar Linux was 7. Half jaar. En die gingen we een award geven. Die kwamen in een meetingroom en die gingen aan elkaar voorstellen. Ja. Ja, dat is dus ook wel kenmerkend voor sommige IT'ers die moeten werken in multidisciplinaire teams. Ik denk dat je net aangehaald het moment dat je als developer je eigen spullenboel een keertje moet gaan beheren, dan ga je 2 keer zo voorzichtig iets ontwerpen. Andersom ook, als jij zegt, ja, je schaamt je dood. Als architect heb ik vaak mijn eigen spullenboel, bleef ik hangen, moest ik ook gaan implementeren. Ja, dan ga je veel bewuster nadenken. Andersom is het misschien iets moeilijker. Iemand van operations, hoe ga je die leren om iets te ontwikkelen? En omdat de keten 1 kant op gaat, over het algemeen. Maar ook die moet je eens mee laten denken, wat zijn de problematieken die een developer meemaakt? Ga daar eens een keertje met een team meedraaien en zie dan welke barrières ops je oplegt. En dat zijn wel culturele zaken die... je ziet het pas als je het doet. Ik stam uit die generatie die Esker Dijkstra nog net niet een hand gegeven heeft, zeg maar. Ja, nee, Mark, ik ben het helemaal met je eens. Volgens mij zijn we zijn elkaar wel eens tegengekomen in Groningen, geloof ik, maar dat terzijde. En wat wij gedaan hebben is de statements van Esker Dijkstra, met name het statement, als u iets wijzigt, dan zou de kans wel erg groot zijn dat er vervolgens 2 nieuwe fouten optreden. Het enige probleem is dat u ze niet kent. Dat hebben we in IT-land geïnterpreteerd als, gij zult niet wijzigen, behalve als u ongeveer de kop afgehakt wordt, als u... Hè? En wat we nu doen met DevOps, denk ik, tenminste zo kijk ik er tegenaan, dat is zeggen, jongens, wijzigen is ons kernproces. Dat is de hartslag van waar we mee bezig zijn. Nou, ik denk dat het weinig fantasie vraagt om te bedenken dat het voor heel veel IT'ers en de organisatie waar zij in werken ontzettend lastig is om die aardverschuiving te doen. Helemaal mee eens. Ik denk dat je dat eerst moet realiseren. Helemaal mee eens. Ik denk dat er 2 rollen zijn die hier enorm erg aan moeten wennen. En dat is de managerbeheer. Als ik bij een managerbeheer binnenstap en ik heb het over DevOps en ik ga hem vertellen dat hij in zijn productieomgeving misschien maar eens anders tegen fouten aan moet gaan kijken, en dan word ik bijna de deur uitgetrapt. Op het moment dat ik tegen een tester ga vertellen wat DevOps is, dan vindt hij dat ook heel erg eng. Want die moet ineens op een heel andere manier gaan denken en werken. En testen is niet meer een functie, misschien maar gewoon een rol geworden. Ja, help, hè, wat doe ik dan over 3 jaar? Dus en natuurlijk voor meerdere mensen heeft het impact. Maar ik denk vooral voor die 2 rollen, dat de mindshift die zij moeten maken, dat we die vooral niet moeten onderschatten. Helemaal mee eens. Ja. Daar wil ik er nog een paar aan toevoegen, afhankelijk van het type organisatie. Maar risk en compliance, die kan er ook wat van om hier heel van overstuur te raken van deze gedachtegangen. Ja, om overstuur te raken. Ja, dat is hun taak. Ja. Dat is nog hartstikke logisch. Ja, dat is hartstikke logisch. Ik ben heel lang opgevoed met het credo, gij zult niet veranderen. Ja, helemaal waar. Want veranderen betekent risico. Ja, helemaal waar. Maar je moet ook anders naar risico.
dat probeer ik nou te zeggen, je moet anders naar risico gaan kijken. Hè? Want risico gaat ineens iets heel anders betekenen. Dat gaat niet betekenen de kans dat er een keer ergens iets fout gaat in de IT, maar de kans dat we de krant halen. Dat is het probleem, niet dat er ergens een systeem onderuit gaat. Wat zijn de consequenties van die fouten? En dat is een andere manier van risicodenken dan wat die riskmanagers vaak gewend zijn. Wat die compliance managers gewend zijn. Wij zitten weer aan de 5 minuten. Ik kijk even naar de zaal. Zegt u het maar. Ik zie de duimpjes naar beneden of opzij, dus we gaan ermee stoppen. Ik heb nog eentje die hier wel bij aansluit en dat is welke persoonlijke vaardigheden zijn nodig voor DevOps? Ja, fysieke kracht is niet onbelangrijk. Ja. Maar daarnaast? Nou, ik weet niet of iemand de presentatie van Amir Aroni heeft vandaag niet gezien, maar misschien een andere keer. Die maakt er ook geen geheim van. Hè. Bij ING is het gewoon zo dat op het moment dat je in die omgeving werkzaam wilt zijn, dan moet je wel heel erg veel van software ontwikkelen afweten. Met andere woorden, als je geen technische skills hebt, dan kan het zomaar zijn dat je overbodig wordt. Dus daarmee niet zeggende dat iedereen straks echt daadwerkelijk ook die code gaat kloppen. Maar iedereen moet het echt begrijpen wat daarbij komt kijken en moet in zo'n multidisciplinair team er op zijn minst zeg maar wat activiteiten van kunnen overnemen. Dus op het moment dat je daar geen affiniteit of kennis van hebt, van puur dat technische stuk, ja, dan kun je het schudden in die organisaties. En niet iedere organisatie denkt zo erover natuurlijk. Doe je dan met name op testers? Nee. Op alle rollen. Ook beheerders. Okay. En ook designers. En ook business analisten. En ook managers. Ja, absoluut. Ja. Dus die technische skills zijn van belang. En natuurlijk, maar dat lijkt wel een open deur, maar het samenwerken, dat is een hele generieke term. Maar die is in de praktijk gewoon heel erg moeilijk. Omdat je moet je openstellen, je moet je transparant maken. Dus je moet je eigen werkvoorraad moet je op een bord neerhangen. En moet je eigenlijk aan de gratie overleveren van iemand anders die bepaalt wat je als eerste moet gaan doen. Soms, hè. Die staat er wel zelfs bij, hè? Ja, en dat vinden mensen ook wel eens vervelend. Of lastig om daaraan te wennen. Dus het betekent wel wat. Ja, en laten we ook niet vergeten dat, we hebben het net al heel even gehad over de blame en shame cultuur, hè, waar we natuurlijk in opgegroeid worden. Hè. Het verhaal van dat we op de kleuterschool al leren van wie heeft dat gedaan? Hij, weet je wel. Dat kennen we heel erg goed. Ja, dat afleren. Dus in de soft skills kant zit heel erg veel. Hè. Je moet je kwetsbaar durven op te stellen. Je moet tegen feedback kunnen. En je moet feedback gewoon kunnen geven. Dat kennen we natuurlijk ook al uit de agile tijd. Hè. Maar dat gaat in DevOps natuurlijk gewoon keihard door. Dus aan de soft skills kant, daar moet ook het nodige aanwezig zijn. Andere persoonlijke vaardigheden? Oh, sorry. Ik twijfel of dat hierop aansluit, maar iets wat nu even in mijn hoofd oppopt. Zeg maar, is zeg maar raadzaam om te zeggen van, als je kijkt bijvoorbeeld naar je beveiligingsstructuur, wie kan wat op productieservers? Want je zou kunnen zeggen van als op die productieservice jouw stukje van jouw DevOps team afgebakend is, kun je daar lekker je gang gaan. Het kan ook zo zijn, zou ook zo kunnen zijn, ik zeg niet dat het bij ons zo is, maar dat het één code voor alle productieservices zou kunnen, waarmee je dus alles aan zou kunnen passen. En ja, ik denk ook dat wel iets is waar mensen bang van worden. Zou je dan zeggen van, even als advies van, kijk eerst daar eens naar, of zeg je van, ga lekker aan de gang, trek de boel 100 keer onderuit en leer daarvan? Security en compliance, Jan die haalde het net ook al aan, die vinden dat ook wel heel erg eng, hè? En ook heel vaak onterecht overigens, want ik hoor me al te vaak dat allerlei compliance-regels erbij worden gehaald. Bijvoorbeeld pas bij een omgeving waar met SOX ICS gewerkt werd. En ze moesten daar gewoon aan voldoen. En daar werd ook gewoon gezegd, ja, wij moeten vanuit SOX segregation of duties toepassen. Dat is je reinste flauwekul. Want dat staat helemaal niet in SOX ICS. Hè. Er staat wel dat je het een en ander moet organiseren om bepaalde risico's te managen. Maar segregation of duties is een interne maatregel die daar heel vaak voor gebruikt wordt. Alleen in PCI DSS van de creditcard payments en de data daarop, die schrijft letterlijk
een segregation of duties voor, maar de rest niet. Dus vaak is dat een interne maatregel die genomen wordt. Als je op het moment dat je samen met een auditor en compliance officer gaat kijken, wat moeten wij extern voor die richtlijn nu echt doen? En hoe kunnen wij met ons achterhoofd dat wij multidisciplinair willen samenwerken, daar zo goed mogelijk aan voldoen? In plaats van, we hebben hier gewoon richtlijnen en laten we dat maar doen. Dus segregation of duties doen we overal voor. Dus iemand die ontwikkelt mag per definitie niet op productie bijvoorbeeld. Neem niet weg dat het wel degelijk van belang is om binnen zo'n productieomgeving, ik kan me wel voorstellen dat daar dan tussen applicaties of dat daar wel grenzen aangesteld worden. Dat zou zomaar kunnen. Maar heel vaak worden externe richtlijnen worden misbruikt om interne maatregelen goed te maken in feite. Jouw opmerking triggert mij wel weer ergens op. Zo kunnen we een aantal van die geeltjes aan elkaar vastverbinden. Want we zijn bezig met welke randvoorwaarden, waar moeten mensen aan voldoen en dat soort zaken. We zijn ook bezig met cultuurverandering. En jij zei iets van, wat mij triggerde, ik hoorde wantrouwen. Ik hoorde iets van, ik vertrouw een ander niet. Nou, een van de belangrijkste veranderingen die in een organisatie moeten plaatsvinden binnen DevOps, in de cultuurverandering, hebben we zo'n ander geeltje, ja, is vertrouwen. Je moet gaan leren om elkaar weer te vertrouwen. En nou hoef je ook niet blind te gaan vertrouwen, maar we moeten in ieder geval ophouden met wantrouwen. Ja, dus mensen waarmee je samenwerkt aan hetzelfde doel, die kan je gewoon vertrouwen dat geen saboteur is. Ja, dus heel veel, ook dit soort regels waar David het over had, die komen naar voren toe uit het wantrouwen van elkaar in plaats van het vertrouwen van elkaar. Ja, en het ging ook nog over managers. Daar managen we ook wel op, hè? Op dat wantrouwen. En dat is dus ook iets wat moet gaan veranderen in die cultuur. Mag ik jou even onderbreken, Lex? Ik ga even naar de duimpjes, we zijn weer 5 minuten verder. Zegt u het maar. Grotendeels naar beneden of opzij, dus we gaan naar de volgende. Ik lees hier onder andere, laat ik even een hele gekke er even in gooien. Hoe voed je het DevOps monster? Misschien wie wil die even toelichten? Doe het voor. Die is voor mij, misschien verraadt hij ook wel iets van mijn achtergrond bij mijn organisatie, maar het gaat mij om de analysefase. Want ik kan me voorstellen dat je een DevOps-organisatie, dat je die voedt met hapklare brokken. En de impact die het heeft op die fase daaraan vooraf lijkt mij behoorlijk fors. Daar ging het om. Ja, goed punt. En dat is een punt wat niet specifiek is voor DevOps overigens, maar wel specifiek voor omgevingen die Agile gebruiken. Waarbij de veronderstelling is vaak, en het is eigenlijk een misvatting, dat als mensen Agile gaan werken, dat ze denken van, weet je wat, we beslissen vandaag om Agile te gaan werken en aanstaande maandag beginnen we met onze sprints. Dat is een misvatting, want er moet wel degelijk voorbereiding plaatsvinden. Wat je doet is, je werkt, bijna alle DevOps organisaties, tenminste die ik heb gezien, waar ik heb rondgelopen, die gebruiken Agile. En fundamenteel aan de Agile manier van werken is het gebruik van een product backlog. En je werkt gewoon vanuit een bepaalde werkvoorraad, maar die is er niet zomaar. Niet met één druk op de knop. Zoiets moet verzameld worden. Dus in de praktijk zie je met dat soort Agile projecten of omgevingen, dat een product owner aan de slag gaat. En die gaat zijn product owner team, zijn companen aan businesszijde, gaat hij bevragen en dan gaat hij requirements ophalen en verzamelen op één backlog. En het kan soms een paar maanden duren om die investigation te doen. En dat is de voorbereiding die je nodig hebt om goed van start te kunnen gaan. Neem niet weg, en daar zit het verschil in tussen Agile en DevOps omgevingen. Op het moment dat die product owner puur en alleen een functionele bril op heeft en die gaat zijn requirements bij business partners ophalen en doet dat onvoldoende met de non-functional requirements, dus wat moet er vanuit onderhoudbaarheid en beheersmatigheid en monitoring enzovoort, security, noem maar op, allemaal nog meer in het product gebouwd worden. En dan ga je uiteindelijk nog nat. Dus dat is wel iets wat het extra maakt en wat misschien die voorbereiding nog belangrijker maakt voor zo'n product owner. En 9 maanden geleden, denk ik, Dave, 8, 9 maanden geleden begonnen we aan iets wat we VelOps noemen. Een aantal mensen in de community vinden dat het BizDevOps moet gaan heten. Dus we zijn een beetje aan het twijfelen van hoe heet dit fenomeen. Maar het is
Het is een manier van denken, manier van kijken naar IT, waarin we niet alleen kijken naar dev en ops, hoe je die twee disciplines met elkaar kunt verbinden, maar ook de mensen die de dev-kant voeden, het management dat bepaalt wat moet dev nou eigenlijk doen. Dat moet afgedekt worden. Want tussen dev en ops, de overdracht. Vervolgens heb je een gat tussen de operatie en de mensen die feitelijk gebruik maken van systemen in business, in de operatie. En als laatste gat hebben we ontdekt, de business is de business niet. Nee, want je hebt mensen op managementniveau die bijvoorbeeld product owners afvaardigen om mee te doen. Maar ze hebben geen flauw idee wat de mensen op de werkvloer doen. Dus dat gat tussen business operations, de non-functionals, je moet donders goed doorhebben wat daar gebeurt, wil je op product owner niveau specificeren hetgeen dat ontwikkelt en et cetera. Ja, het leuke is natuurlijk, we hebben het tot nu toe gebracht als DevOps is helemaal nieuw. Hè, en dat gaat een hele andere wereld voor je openen. En dit soort dingen is natuurlijk waar die procesmodellen waar we ons zo tegen afzetten. Hè, want je moet niet meer aan processen denken, je wilt flexibel zijn. En processen werken dat tegen. Dit soort dingen zit in iets als BSL, zit dat ingegoten. Hè. Daar is het mee begonnen. Je wil juist die brug tussen business en IT, tussen strategie en operatie, die wil je overbruggen. Dus het gebruik van die dingen die liggen gewoon op de plank. Organisaties die het al hebben, kunnen daar gewoon mee doorgaan. En dus je hoeft alleen maar de smaak te veranderen. En je kunt die versnelling inzetten. En de mindset van daaruit. Ja. Ik denk wel dat jij het punt aanraakt in de volledige IT value chain waar we de komende tijd ons enorm op moeten gaan focussen. Want wat we eigenlijk uiteindelijk willen bereiken is een lean aspect en dat is one piece flow. Dat betekent dat je eigenlijk iedere wijziging op zich het hele traject moet kunnen laten doorlopen. Dus dat betekent zelfs dat we het release-matig werk een beetje gaan verlaten. En iedere change op zich gewoon door het hele proces heen kunnen trekken. Daarvoor moet wel die voorbereiding gewoon perfect zijn. En ook in een enorm hoog tempo moeten kunnen, zodat je maar continu een werkvoorraad houdt. Dus ik denk dat we de komende tijd, misschien is het helemaal niet de bedoeling dat we ons vooral gaan focussen op hoe krijgen we het zo snel mogelijk in productie. Maar juist gaan focussen op hoe krijgen we die voorraad wel, houden we die op peil met kwalitatief goede input. Ja, en meestal zie ik een combinatie van wat je zegt inderdaad, dus dat er wel degelijk nog releasematig gewerkt wordt. Maar dat, dus dat je bijvoorbeeld bepaalde momenten afspreekt, omdat je dat vanuit business perspectief nodig hebt om ook je eigen eindklant of zo te kunnen informeren. Stel je bent een grote bank en je hebt een website en er komen veranderingen op, dan wil je dat wel van tevoren weten, zodat je het kan communiceren naar jouw users. Dus daar wil je bepaalde momenten voor afspreken. Maar als er dan tussendoor iets gebeurt, dan wil je dat zo snel mogelijk in productie kunnen brengen. Of het nou een patch is of een fix of er toch een adaptieve change die zo snel mogelijk erheen moet, omdat het toch belangrijk is vanuit wetgeving, wat dan ook, dat het heel snel gebeurt. Dan wil je niet aan die release windows vastzitten. Dus vaak zie je dat er een combinatie ontstaat, wel die releases, maar ook gewoon die one piece continuous flow, dat wel mogelijk blijft. Ja. Oké, dankjewel Dave. We zitten weer aan de 5 minuten, zegt u het maar. Ik zie niks omhoog. Nee, dus dan ik pak even in ieder geval, want we hebben nog een kwartier. Ik pak even de geeltjes die erbij zijn gekomen. Ik zie hier onder andere, wat betekent self-service voor uw organisatie? Van wie is die? Die komt bij jou vandaan? Aha, oké. Dus, oké. Kun je hem even duiden, Radu? Ja. Het is in deze discussie is het misschien 1 keer genoemd, namelijk wat gebeurt er als je je eigen processen gaat automatiseren. En als ik nu kijk naar de markt en wat de markt nu van ons verwacht, dan is dat self-service. Pak je mobiele app erbij en joh, ik kan het zelf wel. Hoe vaak zegt de business, joh, ik ga naar de Mediamarkt en ik pak een 5 terabyte RAID 5 storage, Sam. En wat, moet die niet op USB? Moet die op via netwerk aansluiten met UTP? Allemaal geen probleem. Wat? Het moet nog veiliger? Ik koop er 2. Ik maak me boos. Ik betaal er €300 voor. En waarom moet het bij jullie 6 weken duren? En waarom kost dat dan €5.000 per jaar? Nou, die vragen kunnen niet meer beantwoord worden. En de stelling die ik eigenlijk doe is, op het moment dat dat meer geautomatiseerd wordt, dan wordt het steeds kostefficiënter. Dan ga je dat continuous development waar we het over hadden,
Om dat te realiseren, om in 1 week tijd iets naar productie te krijgen, moet je je processen volledig geautomatiseerd hebben. Op het moment dat je dat doet, en ik heb er niet over nagedacht wat voor effect dat heeft voor DevOps, maar effectief betekent dat we veel minder mensen op de werkvloer gaan nodig hebben die taken gaan uitvoeren. Waarom? Omdat je ze geautomatiseerd hebt. Mijn vraag dan is, stel dat dat gaat gebeuren en dat de business dat graag wil. Wat betekent dat voor de organisatie? Ik weet niet of ik echt antwoord ga geven op je vraag, maar wat me wel opvalt is, dit is niet nieuw. De beweging dat ze naar de mediamarkt toe gaan en daar een harde schijf gaan kopen of wat dan ook. In de jaren 80, ja, maar in de jaren 80 weet ik nog donders goed dat iedereen nog achter zo'n domme terminal zat en dat de business opeens PC's wilde, maar dat wij die absoluut niet gingen leveren vanuit de IT-afdeling. En dat ze dan naar de Tandy toe gingen, of hoe heette die, Hut of Phobis, of weet ik veel wat. Daar gingen ze die PC's kopen. En dan was het weer aan ons om ze dan aan elkaar te knopen, wat wij dan weer niet konden als IT-organisatie. En dan was het, ja, zie je nou wel, jullie weer, ja, jullie weer traag. Daarna hebben we dat natuurlijk ook gezien met tablets en dergelijke. Hè. En wie doet niet aan Bring Your Own Device op dit moment? Het gevaar zit hier gelijk. Als we luisteren naar het verleden, wat hebben we toen gedaan met die PC's? Toen zijn we PC's gaan leveren vanuit de IT-afdeling, maar dan wel alleen maar deze 3 types. Ja? Je kan nu bij ons een tablet krijgen, maar wel deze 2 types. En dan wel met die operating systems erop. Pas op. Nee, maar pas dus op, als we dus wendbaarheid willen gaan bieden aan onze business en willen voorkomen dat ze zelf gaan shoppen, dan moeten we niet weer om efficiëntieredenen dan maar weer. Hè, je kan bij ons ook een extra harde schijf krijgen, maar dan wel maar alleen maar als die blauw is. Ja, dus ik hoop wel dat we we gaan de business echt helpen, maar we gaan het niet weer in regeltjes stoppen. Wat mijn stelling is niet dat je de keuzemogelijkheden beperkt. Nee, maar dat je juist de snelheid de effectiviteit waarmee je dat uitrolt. Want als ik naar Amazon ga, dan heb ik creditcardnummer ingevuld, oké. Het ding gaat even pruttelen. Ik kijk ook even naar jou. Voor VMware is het ook met vCake. Je rolt een nieuwe VM uit. Hij pruttelt even. Echt waar. In a matter of seconds heb je de nieuwe. Waarom kan dat? Omdat wij onze activiteiten gaan wegautomatiseren. Dan wordt die hele discussie over hoe gaat een afdeling effectiever werken. Als je van 50 man naar 10 man teruggaat, ja, dan heb je weer die oude kleine kernteams die wel weer goed kunnen acteren. En wat doen die kernteams? Ja, die worden voor de hele keten verantwoordelijk. En mijn stelling is, volgens mij wordt, wat nu DevOps heet misschien, dat wordt meer een regiefunctionaliteit over een heel proces heen. En daar zitten allemaal geautomatiseerde acties achter, die we uit gaan voeren. Ja, daar zit ook meteen een duivels dilemma in. Want aan de ene kant wil je zoveel mogelijk aan het team zelf overlaten om hun eigen beslissingen te nemen. Maar op het moment dat ieder team zijn eigen tools gaat gebruiken, ontwikkelen, aankopen enzovoort, dan is de efficiëntie vaak heel ver te zoeken. En dan wordt het ook lastig als je dat op een gegeven moment toch wel bij elkaar wil brengen, dan heb je daar een hele kluif aan. Dus een van de belangrijkste dingen waar organisaties tegenaan lopen op het moment dat ze met DevOps aan de slag gaan, is hoe ga ik daar nou mee om? Hoe ver ga ik met het neerleggen van autonomiteit bij de teams om hun eigen beslissingen te nemen, eigen tools te kopen en te automatiseren? En hoeveel wil ik zelf in de hand houden en centraal neerzetten? Dat is een hele belangrijke beslissing waar heel veel organisaties tegenaan lopen. En ook van terugkomen. Ik geloof dat VMware even iets wil zeggen. Ja? Ja, dat is wat ik ook zie in de discussie met klanten. Maar de tooling kan je niet voorschrijven, want dat gebeurt toch. Developers gebruiken altijd het nieuwste en de meest geavanceerde tooling. Daar zit ook de winst. Dus die kun je ook niet stoppen, je kan dat niet gaan voorschrijven. Je moet daar wel iets overheen leggen om dat inderdaad in de gaten te houden. En juist omdat we heel snel geautomatiseerd changes gaan doen en niet meer die hele bak gecontroleerd getest hebben, maar in fragmenten testen, lopen we een risico voor het businessproces wat er overheen draait. Omdat we in pipelines werken, waarin dus functionaliteit zit. En over die pipelines heen ligt je businessproces. En als je dus inderdaad gaat werken met nieuwe releases, met nieuwe features en bugfixes en die parallel gaat doen, heb je geen overzicht meer waar jouw businessproces ligt en hoe je die dingen. Dus daar moet je iets voor inregelen, een pipeline release management, om daar grip op te kunnen houden.
Dat is ook het grootste risico wat ik zie voor DevOps waar mensen het verkeerd doen. Is dat ze wel alle voordelen doen, maar dan vergeten die nieuwe governance in te richten, en daarmee alsnog misgaan. Ja, helemaal mee eens. Die governance. We zitten even op de 5 minuten inderdaad. Ik kijk even weer naar het publiek. Ik zie duimpjes omhoog. Ja, we kunnen door. Om op jouw laatste opmerking in te gaan. Vooral het gedeelte dat je governance moet gaan doen, dat wordt van essentieel belang. Juist omdat die klant steeds meer autonomiteit gaat krijgen, iemand moet de regiefunctionaliteit, die orchestration functionaliteit, moet die naar zich toe trekken. En daar zit ook weer een hele zuil op in mijn ogen. Dat is een architectuur, dat is functioneel. Wat wil je hebben? En ook technisch. Hoe ga je dat doen? En die rol. Ja. Die rol, dat is de rol, denk ik, die we met z'n allen op moeten gaan. En accepteer dat die klant iets wil en dat hij het gaat doen. Ik vind het een mooi voorbeeld van voor mijn tijd dat de PC's nog geïntroduceerd moesten worden. Dus ik nog op de schoolbanken. Maar de klant, het gaat toch gebeuren. Wat die klant wil, gaat toch gebeuren. Precies, maar wat de klant ook wil, is dat de beslissingen die hij wil nemen op strategisch niveau, dat die ook in de verschillende teams ook als zodanig geprioriteerd blijven worden. Dus ik als klant, ik als business manager heb een aantal prioriteiten op mijn agenda. En ik wil voorkomen dat die teams, als die zelf autonoom aan de slag gaan met een eigen product owner, dat er allerlei dingen besloten worden en prioriteiten genomen worden die mij in mijn vaarwater varen. Dus waardoor ik mijn strategische doelstelling niet kan halen. Dus je wil dat dat in lijn is. Nu daar zijn steeds meer kaders voor. Er zijn ook zelfs frameworks die de markt opkomen die dat lijken in te vullen. Ik weet niet of iemand bekend is met het SAFe framework, het Scaled Agile Framework. Ik heb... Hoorde ik SAFe? SAFe? Ik heb me daar gelukkig ik mag me daar gelukkig ook mee bezighouden. En hoeveel voordelen SAFe ook heeft voor organisaties, want er zitten wel degelijk hele handige dingen in. Let op dat als je DevOps wil gaan doen in je organisatie, let op dat je dan SAFe niet te serieus neemt. Kijk, SAFe is een Scaled Agile Framework. Het is een framework en het bevat best practices om op portfolio-niveau, op programmaniveau en op teamniveau afstemming te houden. Dus om echt voor te zorgen dat alles wat die teams doen in lijn is met wat er op portfolio-niveau nodig is. En dat is heel sterk in dat model. Ze hebben alleen DevOps gepositioneerd op programmaniveau als een apart team. Een apart team waar een aantal continuous delivery experts in zitten die ervoor zorgen dat iedereen in de teams ook snelle deployments kunnen doen. Dat is fundamenteel foute benadering van DevOps. Daar is ook veel kritiek op en de originator van het SAFe framework heeft dat ook onderkend, maar het zit er gewoon nog steeds niet goed in. Maar hij worstelt hoe hij dat erin moet krijgen. Dus op het moment dat je zegt van mijn organisatie denkt eraan om dat framework daarvoor te gebruiken, weet dat er heel veel toegevoegde waarde in zit, absoluut, om Agile op grotere schaal te doen en om die aansluiting te krijgen. Maar let dus op, als je DevOps daar ook in wil toepassen, dat vergt nogal wat, noem het maar even, customization. Hoe dan? Het laatste niveau, ja. Het laatste niveau je DevOps team zien en dan komen er op die product backlog ook dingen bij die misschien voorheen in een Scrum team nooit voorbij kwamen. Ja. Zoals een stuk operational analytics, om de loop te sluiten. Maar nee, maar als je het SAFe framework erop naslaat, dan staan daar rollen in als developer en tester en beheerder wordt niet genoemd. Dan wordt er ook helemaal niet over het belang van non-functional requirements vanaf het begin gesproken. Dus er zijn een aantal dingen die onvoldoende daarin worden beetgepakt om ook echt succesvol te zijn in een organisatie die met DevOps aan de slag wil. Ja. En het lijkt heel simpel, maar het... Nou ja, ik vind ook non-functional requirements vind ik ook niet per definitie ops requirements. Ik vind dat heel vaak zelfs business requirements. Ja, zijn juist business requirements. Ja. Dus laat heel ISO 25010 erop los en dat hoort bij in de ISO-termen te blijven allemaal. Maar even aanvullend op het SAFe framework, gecombineerd met een kraartje wat we eerder hebben gehad, cultuur, daar schijn ik wat mee te hebben. Maar
Ja, precies. Maar SAFe is ook wel een zeer analytisch model. En neigt ook om weer te denken dat je in controle kan komen met SAFe. En dat geeft dus weer een stukje schijnzekerheid. Wat al die modellen waar we de afgelopen 20 jaar zo mee gestoeid hebben, ook allemaal dachten te brengen, maar niet brachten. Ja, dus SAFe suggereert weer iets wat je misschien wel niet helemaal kan vinden. Er zijn dus ook wel alternatieven. Hè. LESS is bijvoorbeeld een framework wat aan het opkomen is, wat dezelfde behoefte probeert in te vullen, maar het veel vrijer doet. Niet dat analytische aspect erachter hebben zitten. Waarom vraag je altijd de microfoon als die over de 5 minuten Ja, Dat is nogal simpel. kort, Nou, Want Jan, jij had het, mag ik het samenvatten als dat vakmanschap gaat altijd boven processen? Ja, Want je noemde dat vakmanschap eerder al. nou, inmiddels zijn er weer 5 minuten voorbij. Ik kijk even naar het publiek. Duimpjes graag. Oei. Ja. Zo jammer, dat is jammerlijk. Maar je hebt de microfoon nou vast van de volgende, die zou ik dan nog... En dat is ook de laatste. De laatste. Zit er per definitie een business case in de implementatie van DevOps? nou, dat is toch het antwoord op de vorige vraag. Ja. Nou, nee. Nee, wat we wel een beetje doen, dat doen we hiermee, dat deden we 20 jaar geleden met procesdenken, dat deden we 100 jaar geleden met de lopende band. Dat is het behandelen als een soort ei van Columbus, een soort religie van, hey, dit gaat het allemaal oplossen. En dat is met DevOps natuurlijk net zo min als met enig andere religie. Je moet wel blijven nadenken. En dat is wel de bottom line. Hè, van, zit die business case erin? Ja, soms wel. En soms ook niet. Per definitie zou ik niet zeggen. Je moet blijven nadenken. Maar even want als je puur even ja of nee zou moeten antwoorden, hè? Of zeg je nou, dus zo genuanceerd, daar kun je geen ja of nee antwoord op geven? Nee. Ja, zit er in mijn geval, dan moet ik meer weten van jouw case. Als je de vraag stelt, zit er een business case in DevOps, dan ga je ervan uit dat DevOps het gewenste resultaat is. Ik denk dat DevOps niet een resultaat is, maar een middel om bepaalde businessresultaten te behalen. Zit er een business case achter dat middel? Weet toch wel, dat ga je toch niet doen? Ja, natuurlijk. Ja, maar ik bedoel... Ik weet niet of ik de vraag goed begrijp, hoor, maar voor het ene bedrijf is de introductie van DevOps is vanuit een hele andere business case getriggerd dan een ander. Dus het ene bedrijf wil er andere dingen mee behalen dan het andere bedrijf. En als een bedrijf zoiets heeft van het gaat mij onvoldoende brengen, want ik moet er zoveel in investeren. Hè, want ook dat kost geld natuurlijk. En ik haal er wel een kortere time to market door, maar daarmee haal ik niet, zeg maar, die extra marktwaarde, kan ik niet meer producten verkopen. Dus voor mij heeft het geen zin. Dan is je business case 0. Kortom, dat je zegt van wat wil je ermee bereiken en waar sta ik nu? En hoe groot is het gat ertussen? Ja, volgens mij moeten we ook beseffen, DevOps zit helemaal aan de bovenkant van de hype cycle, denk ik, van belangstelling. Dus misschien te hoge verwachtingen. Maar veel mensen zijn ervan overtuigd dat er wel degelijk waarde in zit. Maar ik wou even de brug slaan om, net zoals Challing daar zo even Dijkstra noemde, en toen stond ik op. Sta ik ook op als iemand de naam Maarten Looyen noemt. En hij is gespot vandaag, hè? Ja, hij was hier en was beneden. Hij loopt rond, hè, beneden. Loopt nog rond. Hij is bezig met de afronding van het boek over wiskunde. Hij is nog steeds bezig. Veel bewondering voor de man, wat hij voor onze industrie heeft gedaan. Er zijn volgens mij 2 of 3 een 50 woorden lange definitie van beheer haal ik even aan om weer wat perspectief te geven waar we het over hebben. Dat doet hij niet zo lang, hoor. Looyen zegt beheer is de instandhouding van de informatiesysteemcomponenten, apparatuur, programmatuur, gegevensverzamelingen en procedures overeenkomstig de eisen en randvoorwaarden van de gebruikers. En nu komt hij. Rekening houden met 2 dingen. De karakteristieken van de informatiesystemen die je beheert. Dus wat zijn de karakteristieken van de systemen? Het ene systeem is de andere niet, dus vereist een andere aanpak. En rekening houdend met de karakteristieken van de mensen die deel uitmaken van de organisatie die beheer en van alles doet.
Dus met dit alle moet je bedenken, hoe past DevOps in hoe wij beheer van IT organiseren? Voor het ene systeem en de ene type organisatie zal het meer succes hebben dan voor de andere. Dus wel even bezinnen van waar zijn we mee bezig. Jullie vallen stil voor het eerst, heren? Oké. Ja. Ja, dat is inderdaad een mooie afsluiting. Dat wou ik zeggen, wij dachten jij gaat vast afsluiten. Ja, precies, dankjewel Dave. Nee, ik kan het je bijna niet voorstellen, want sinds we zijn begonnen zijn we 1 uur 45 verder. Dat gaat over DevOps, dat is leuk, dus dat gaat de tijd snel voorbij. Nee, ik wil in ieder geval de heren aan de roundtable, wat eigenlijk een square table is, zou ik willen bedanken voor hun bijdrage. Als jullie nog steeds niet genoeg van DevOps hebben, dan komt dat heel goed uit. Want om 4:15, over precies een half uur, dan start in podium 9 en 10, dat is achter de trap, starten 4 TED Talks. En dat gebeurt door Lex en door Jan en door Dave en door Mark en door Erik van Rabobank die daar zit, nu in het publiek. Dus als je nog een hele hoop extra informatie over DevOps wil opzuigen, dan zou ik je willen uitnodigen om in podium 9 en 10 plaats te nemen. En voor nu, bedankt voor jullie aandacht, bedankt voor jullie interactiviteit. En tot straks.